Het Nederlandse elftal komt morgen weer in actie op het Europees kampioenschap. Maar hoe verder Oranje komt op het TK, hoe lietser de kans dat de Friese assistent-skizuchter Jan de Vries ontwerken. De UEFA wil haar alle skien van partijdigheid voorkomen. VC Driewarden is de Friese voetbalclub van Jan de Vries. Daar volgen ze hem dan intensief. Ze zeiden al van dat ze echt hopen dat Nederland er ook wordt. En nou ja, dat zelf van deel ik wel weer. Maar ik denk dat ze echt weer heel rauwig binnen. Dat Nederland dan toch krijgt onverwacht eruit wordt. Maar en dat snap ik ook wel. Zij willen natuurlijk ook het heegste. En zelf hoop ik toch wel dat Nederland verder komt. Ja, zij eerlijk ben ik wel. Ze binnen nou nog, dus dat is een goed teken. Dus het is al wachten dat ze nog een wedstrijd krijgen kunnen. Ja, en die komen zitten nog in, dus het is wel fantastisch dat ze daar naar blijven maaien. Net alle achtste finales, maar ik zei ze, die binnen al verzijn. Dus ja, ik hoop dat de Thijs hier nog die hele mooie wedstrijd krijgt met Makkeli erbij. Maar dat is Engeland-Duitsland. Die is nog net verzijn, maar dat mag nog bekend worden. Dus dat zou wel heel mooi worden op Wembley.